zadel eruit. Wat is dit eigenlijk? Dit is de versnelling. En wat is dat? Dit is achteruit. Dit is vooruit. En dan kan je nog veel meer dingen doen met dit. Nick, kan je me even helpen om de motorkap open te maken? Dirk, we moeten hem helemaal naar achteren krijgen. Krijg maar. Nee, dat kan niet. Wat dan? Dan moet deze nog los. Volgens mij niet hoor. Jawel. Want kijk, dit zit hier aan. Moeten we volgens mij als het goed is. Dit gaat beter. Oké. Jongens, ik heb hem bijna. Oké. Probeer hem af. Ja, we hebben hem. Derek, wil jij die even vasthouden? Dat boeltje. Ik draai die wel los. Nee, met je tang. Wacht even. Lukt het jongens? Dit doen we wel even zo. Dat is het makkelijkst. Oh, sorry. Ja. Goed. Heb je Ja, hij ligt daar. Mooi. Hier. Hier. Jongens, ik heb hem. Oké. Alleen moet dit nog eraf. Ik ga kijken hoe het is. Goed zo. En hoe gaat het met jullie? Goed dan. Derek, kun je even helpen? Ja. Dan proberen we om deze af te halen. Ja. Maar we moeten goed hebben. Yes, we hebben hem. Ja. Kom, samen even. In de grootste kom. Ja. Zo, die is dit. Bijna. Moet ik je helpen, Nick? Ja, probeer om die vinger af te Ik heb hem. Yes. Ja, jongens, ik heb hem. Goed. Ik ook. Ga ik proberen om deze eraf te halen, oké? Nick, als jij deze vast wil houden. Andere kant proberen. Wacht, zal ik het proberen om te draaien? Ja, is goed. Halleluja. Best wel zwaar, hè? Lukt het, Derek? Kun je even een grotere voor me pakken? Dan moet ik weer helemaal uitkruipen. Probeer deze eens. Ik heb hem, jongens. Het stuurt gewoon als het goed is af. Nee? Nee, gaat het goed? Iedereen? Ja. Dat is een beetje zwaar. Ries, kan je helpen? Ja hoor. Hij zit wel los. Probeer hem heen en weer zo te doen. Ja, hebben ze. We hebben hem, Derek. Goed zo. Ja, ze lopen een stuk leger. Goed. Ries, kunnen jullie zo gaan doen? Ja. Richard, ik denk dat ze wel leeg genoeg zijn. Goed. Nee. Ik ga even op. Ja. Bijna, Ries. Ja, goed zo. Ik heb weer een dingetje, Ries. En Derek. Goed zo. Kijken welke bak die kan. Misschien, ja. Deze. We hebben hem bijna, jongens. Kom op, trekken.
afhalen, oké? Wacht even. Ja, maar deze moet er dan af. Zo. Hij is een klein beetje. Goed zo, Derek. Ik heb hem.